lieve mensen. Ik heb besloten om enkele video's te maken met vragen die heel vaak gesteld worden. Noem het maar the story behind the ministry. De vraag. Ja, wanneer ik vaak genoeg zeg, it's not for entertainment purposes, dan bedoel ik dat het niet gemaakt is zoals men dat in de seculaire wereld maakt. Hè? Dat je in de studio gaat en je doet het totdat er geen enkele fout erin is. Met uitzondering van 4 liederen. Bribinyo Makti, Biggie, Bordoro en Grantangi zijn alle andere liederen in one take gedaan. Dat betekent dat ik misschien bezig was te koken of misschien bezig was iets te lezen. Of misschien zelfs bezig was met die kinderen. En ik kreeg dan plotseling zoiets van, je moet nu dat lied zingen. En ik zeg oké, dus ik ga naar de ruimte om te zingen. En ik zing het in 1 keer. En dat is het. Wanneer ik het de volgende keer probeer te doen, klinkt het nooit meer als die ene keer. Dus toen had ik zoiets van, dat was het antwoord op mijn vraag van, oké, dat ding moet wel goed klinken. Ook als je iets doet voor God, moet het goed zijn, het beste. Maar dit is om mensen aan te moedigen. Deze liederen zijn om mensen aan te moedigen, te sterken, hoop te geven. En dus daarom zeg ik, not for entertainment purposes, but just to be blessed. Tot de volgende video. Heb jij ook een vraag? Drop hem dan gewoon in de comments en de volgende keer probeer ik weer een nieuwe vraag te beantwoorden. Nu de live performance van vandaag. One take.
saini, untung da se sevi, mino efudu. Kayu tenangami, yutiki fiaki feyanti, mino efude. Chami rosta pesi, tabi grum grum grasi.